even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, barang sa jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier in Suriname. En natuurlijk, toen we president wel Luko Pedemande voor Taktori. En vandaag natuurlijk gaan we bij de Otobigimang Surinamers. En u weet het, hebben we president special. Ook vandaag weer. Poku, jing. Mensen, u weet het. Straks we oorlogen poku toch? We houden van dansen. En niets minder dan een boom band. Poku te poku play, poku moest naar boom. En vandaag ben ik bij de Massa Sabapoku. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is John Brandveen. Ik ben leider en oprichter van de Classico band Classico Familie. Opgericht is bijna 38 jaar volgens mij. Ja. Dus ik was 32 jaar oud toen ik met mijn band begon. Co-leider, de heer Bram, Otmar Bram. Hij was ook sinds het begin was hij erbij. En zo zijn we begonnen. Het is lekker gegaan. Tot nu gaat het lekker. En goed. Oké, maar dan, hoe zei je, je was boven de 30 jaar. Ja. Nou, ik kies wel ingeving of ik ben naar Pokokbadi bij jongen, vast aan begin. Wel, nu ben ik nog een band. Ik was in een band, de heer De Graaf, inspecteur De Graaf van politie. Ja, inspecteur. Hij was inspecteur, ja. Hij had zijn band opgericht, de Doorbraak. En daar zat ik een hele tijd in. Het kwam plotseling, deze oprichting van mijn band. Ik zat bij de bankbeveiliging in dienst. Op een vrijdag, zaterdag kwam er een lieve dame, een dame van België, met de kinderen. Maar zo frappant, haar man is ook een Surinaamse man. Meneer Nipte, als ik me nog kan herinneren. Haar naam is Kiki. En ik heb haar toen binnengelaten, want het was al sluitingstijd. Ja, maar een hele mooie dame, weet hoe mannen zijn. Ze heeft me betoverd die dag. En ik heb haar binnengelaten via de heer, de heer Chon toch? De heer Chon was daar, Chona Jong was daar. Ik heb hem toegevraagd, want hij is programmatiehouder. Toen hij zag, zeg ja, laat er binnen komen. Ook betoverd door die zoonheid van die dame. Ik heb haar binnengelaten met de twee meisjes. En ze zijn naar de kassa toe gelopen. Ik heb die meisjes gezet op de bank om te zitten. Ik heb me toen teruggetrokken naar mijn stoel. Ik ging naar de deur toe, want ik ben beveiligingsman. En zat plotseling, zag ik die twee dametjes, jonge dametjes, naar me toe lopen. De ene ging plotseling, ik had het niet eens verwacht, op mijn schoot zitten. Ik zei, hé, je mag je niet doen. Ik ben aan het werk. Het interesseerde die dame op geen enkele manier. En zeg, luister nou, je moet van mijn schoot afgaan. En ze luisterde niet, klampte zich meer aan me vast. Ik moest toen opstaan om dat zachte drang van mijn schoot af te krijgen. Ik heb het van mijn schoot afgekregen, aan mijn been vastgehouden. Ik kon het niet loskrijgen van mijn been. En de moeder was nog steeds bezig bij de kassa. Toen, ze wist niet wat er gebeurde achter de rug. Toen keerde toen om, ik keek naar de meisjes om. Zeg, waar zijn die kinderen? Zag ze bij meisjes. Toen zag ze, hey, wat doen jullie daar bij die meneer? Hij is aan het werk. Niemand luisterde naar hem. Ze liep naar mij toe en zei, laat die meneer los, dat is een probleem. Ik zeg, laat die meneer los. Hij is aan het werk, zeg, later, ik ga met hem praten. Toen vroeg ze, ga je met me mee? Ik zeg, ja, ik ga met je meegaan om het te pakken. Ik zeg, kom met me mee nou. Maar het gekke van is, het frappante van is, de vader is ook muzikant. En hij is ook een donkere persoon als ik. Dus ze miste de vader. Die moeder was hier. Het was vakantietijd in Nederland. Dus ze heeft ze meegenomen voor een paar weken. En toen is die vader toen me vraagt, luister, ik zeg, luister, maar waarom doe je zo zeggen? Die vader is muzikant, volgens mij, daarom. En hij heeft zo'n donkere kleur als jij. Ik zeg, oh, daarom? Ze mist de vader. Zeg, ja, dat ook. We begonnen over ditjes en datjes te praten. Zeg, wat doe je naar het werk, naast je werk? Dus kijk, ik zeg, nee, niet hoe je denkt. Wat doe je naast je werk? Ik zeg, oké, ik ben muzikant. Ik zeg, oh, ik zeg, je bent muzikant? Ik zeg, ja, ik ben geïnteresseerd in muziek, Surinaams muziek. Ik zeg, oké.
ik moet vandaag optreden. Ik zeg, mag ik meekomen? Mag ik met je mee? Ik zeg, ja, maar het is wel een vervelende plek. Het is Witboiti. Ik zeg, ik ken Witboiti. Mijn man is van Suriname, dus ik ken Witboiti wel. Ja. Oké. Dan gaan we daar optreden. Je mag tegen 7 uur, 8 uur. Is ze met de collega's gekomen. De collega's, stagiaire collega's. En ze is toen geweest. En ze is toen geweest. Maar toen, ik zeg, luister, ik heb de heer Jules gezegd, de graaf zegt, kijk, ik heb gasten, zeg, oké, laat ze daar zitten. Ze zijn buitenland, zeg, geen probleem. Zaten ze bij ons daar in de buurt. Ze zijn tot einde gebleven. En toen vroeg ze me, zeg, luister, en ze liep naar me toe, om het een beetje correct te zeggen. Ze liep naar me toe, zeg, luister, John, hoe lang speel je in de band? Ik zeg, al bijna 3 jaar. Zeg, wil je eigenlijk niet je eigen band oprichten? Ik zeg, ja, maar je moet geld hebben om instrumenten te kopen. Ik zeg, luister, mijn man zit in België, we zijn daar. Maar hij probeerde een band op te zetten. Maar die mensen in België kennen het Surinaams muziek niet. Dus het ging niet. Ja. Ik zeg, oké, zeg maar, wat wil je doen? Zeg, je gaat vragen. Hij heeft die instrumenten daar in de Berghout geplaatst. Hij is toen in een Belgische band gaan spelen, want hij is saxofoonbespeler. Ja? En gaan vragen, misschien wil je de instrumenten aan jou verkopen. Ja, is het toen gebeld, de dag of daarna, ik weet het niet. Toen, en zo frappant om het weer te zeggen, ze woonden vlak bij mij in de buurt. Ze hadden daar een huis gehuurd, die stagiaires hadden een huis daar gehuurd. Ze waren allemaal daar. Dus ik zeg, luister, ik liep toen naar voren. Zeg, John, hoe kan je me bereiken? Zeg, ik woon op Latour. Zeg, oh, op Latour. Ik ben ook op Latour. Ik zeg, oké, dan kom ik naar je toe. Ik zeg, kom naar me toe, ik heb wat voor je. Ik zeg, oké. Nee, mannen denken altijd. Ik zeg, jongen, oké, dan liep ik daar naartoe. Ik zeg, kom mee maar achteren. Ik begon altijd een beetje te tinkelen in mijn hoofd. Ik zeg, wat wil deze dame nou eigenlijk? Ik zeg, kom mee naar achteren. Nu zijn we naar een berghok gebracht. Zeg, kijk, deze zijn voor jou. Drumset, versterker, paneel, hoe dat dan weer, gitaarbox. Die saxofoon wou hij niet afgeven, dus meneer nipte. Ik zeg, nee, ik heb het wel gestuurd, maar ik ben van gedachten veranderd. Ik wil mijn saxofoon hebben. Je gaat meer meenemen naar Holland. Ik zeg, oké. Ik zeg, jongen, wat bedankt. Ik zeg, het gaat niet verkocht worden, je hoeft het niet te kopen. Ik geef ze aan je, begin met je eigen band. En zo is mijn band ontstaan. Ze heeft de naam aan mij gegeven, zeg, ik heb een naam voor je band. Ik zeg, luister, ik heb een naam voor je band. Ik zeg, oké. Ik zeg, jongen, Classico familie. Zeg, Classico familie. Ik zeg, ja, betekent klasse Classico. Dus je gaat klasse Classico spelen. Zeg, en mensen, andere band zegt, nee, jouw band heet Classico familie. Zeg van, nee, het is gewoon Classico. Ik heb die familie erachter geplaatst. Ik zeg, jongen, van nu af aan heet je band Classico. Zo is mijn band ontstaan. Jongen, even vertel iets, maar vooral deze, dan moet het zo zijn. Zo is het. Zo moet het zijn. Dit is nou een anno zin kompot dat am deso. En dan nog een missie. En nog een missie. En die mevrouw, hebben jullie nog contact? Hoe zit het? Ik heb de hele tijd nog contact met haar. Ze is toen na een jaar vertrokken naar Nederland. Ik heb de hele tijd contact met haar. Maar je gaat niet bemoeien en je gaat geen problemen scheppen tussen haar en haar man. Mijn Surinaamse mannen zijn jaloerse mannen. Ja? Dus dan was de contact plotseling niet meer. Zo is mijn band ontstaan. Al die instrumenten, de belangrijkste instrumenten, heb ik van haar gekregen en haar man. Hoe mooi is dit, mensen? Mensen, dus, even dat je skippenvel, dan is het weer. Alleen ging groot, omdat dit moet zo zijn dat, want check je, hoor je, en zeg nee, hier moet ik zijn. Dit is nou een poesenko, sorry, en mensen, dit is nou bigisma de nene, bigisma de nene. Het moet er zijn, dat want je een band moet doen. En hoe gaat het? Een band, Faigo? Wel, in het begin ging het lekker smooth. Ik heb ook niet voorgesteld aan die andere mensen van me. Ik heb me voorstellen niet. Ik ben hier met mijn co-leider. De heer Bram Otmar. Hij was er sinds het begin bij. Hij was er altijd bij. En het ging heel goed. Bij het begin, ik was op Latour. Maar het ging heel goed. Hij was eigenlijk de persoon die muzikanten voor me bracht. Hij, de heer Otmar Brand. En zo begon het te lopen. Jaren. Toch? Na een tijdje moest ik verhuizen. Ik ben naar... hoe dat
Nu weer vertrokken. Nu weer vertrokken. Het ging ook een tijdje goed. Ja. Een hele tijdje goed. En nadien ben ik Richelieu vertrokken. En daar ging het een beetje stroef, want die mannen vonden het ver en zo. En toen zijn toen weggebleven, een tijdje weggebleven. Maar nadien ging het wel beter. Ik zag deze jongeman, mijn contactpersoon, ga voor de kamer. Dat is Krishna. Dat is Krishna Gones, mijn contactpersoon en tevens mijn vaste nummer. Hij is ook heel jong bij me begonnen. Hoe oud was hij? Ongeveer oud was je? 12 jaar. Nee. Je was 10 jaar oud. Hij was 10 jaar oud. Hij is heel jong bij me begonnen. Zat achter me en zei, hij wil drummen. Ik zei, oké, zijn moeder. Hebben een hele goed contact met elkaar. Ik zeg, luister nou. Elk mijn jongen, hij wil graag drummen. Ik zeg maar, nou, Blakama ook opleiden. Ja, hij is een Blakama en hij lijkt op een staan, maar hij is een Blakama en een ziel en geest. Toch? Ja, mensen, we praten over Krishna. Krishna van Kulturu TV. Dus tegen Krishna vanuit van alle markten thuis en dat met Oelobeng. Dus zo is het begonnen. Hij is mijn vaste drummer, mijn vertrouwensman, contactpersoon. En zo gaat het. Tot nu toe is het zo en zo blijft het. Ik hoop van harte dat hij zo blijft. Laten we het hopen, zoals ik hem ken natuurlijk ook. Misschien dat hij nou een hobbyboy. Ja. Hij doet zijn werk mooi. En daarom zeg ik, hey, zulke mensen moeten we koesteren. Ja. En natuurlijk mooi om te zien dat mijn naka drum of scratchy of mijn natje. Ik zie dat hij zijn best doet. En dat Poco en Lolo, want ik heb het meegemaakt. Ik kwam oefenen mee. En Abe Lolo. Abe is fantastisch. Je wil niet zitten. Je wil dansen. Maar hoe gaat het verder? Jim Tori. Wat we nu willen doen is, we willen naar de studio gaan. Maar de sponsoring is smara. De tijd in Suriname heeft het later niet toe. En één lied op een CD kost al 5000. Dus de sponsoring moeten we nog hebben. Dus om één lied op te nemen op de CD, maar eigenlijk willen we 2 en dan gaat dat 10.000 kosten. Surinaamse guldens, dollars bedoel ik. Dus dat is onze plan eigenlijk. We willen eigenlijk naar de studio gaan. En we zijn wel blij met die ondersteuning. En als ik zo boeld mag zijn, we willen graag sponsoring hebben. Zo is dat zeker. En ik heb jullie horen spelen aan mijn suite. Dus TV-jari, mensen, je bent jarig. We gaan een stukje zetten met de man Luko van Weplay. En de TV-jari kunnen ze jullie inhuren. Ook een pleitje desma. Maar goed, sponsoring. Ja, mensen, zit u thuis, u kijkt, u heeft het verhaal gehoord. En u denkt, hé, ik wil sponsoren, man. U bent van harte welkom. Want Apoku, het moet doorgaan. Het mag niet verloren gaan. Het moet er zijn. Want ik heb ze gezien. Jongo en Mina Kulturumang. Mina Misabdezani. Ik heb jullie horen spelen. Het was fantastisch. Maar de mensen gaan het zien. Want we doen een teampiece film. Play Apoku. Sponsoring, het moet er zijn. Ja, want ik weet het, ik heb de situatie gezien in Suriname. Want ik was aan Brokko, jong, was aan Hebi. Maar goed, sowieso, waar kunnen mensen jullie bereiken? Want ik was misschien van Nakapoku, soort poku we play, alles soort poku. We spelen van alles. Zoals ik al zei, we spelen van alles. Visvoetu, bakafutu, kinderbal, bigisma poku. We zijn nu bezig om een soulgebied te gaan.
We willen ook een paar soulliederen opnemen, beoefenen en opnemen. Dus dat is ons repertoire. Van alles doen we. We zijn een all-around band. All-around mensen, dus je ziet ook, is pokoe, naka pokoe, je bent jarig of wat mag niet wat voor bal u heeft, een pokoe die een feest daar, u kunt ze bellen, hè? Wat staat naar telefoonnummer? Wel, het telefoonnummer van mij is 842 60 93. Te bereiken op, u kunt me bellen en dan bereikt u me. Okay. Iedereen die me wil bellen voor een optreden, kan me op die nummer bereiken. 842 60 93. En zijn nummer kan ik ook doorgeven. Ik geef je nummer door. 858 8943. Dat is van de nummer van de heer Krishna Jongeman. Hij is tevens mijn contactpersoon. Tevens mijn hele goede nummer. Hij heeft me vertrouwensnaam. Dus u kunt hem ook bellen als er wat is. Als u optreden wil hebben, thuis bij u, als u een verjaring wil, feest wil geven, kunt u hem ook bereiken. De heer Bram is ook de co-leider van de band. Uw nummer, de heer Bram, uw nummer? Ja, mijn celnummer is 72, dediceren 6, 44. En de heer Bram, wat doet je zo al in een band? Je zei het play. Wel, ik ben voorzanger en ook koorzanger. Je bent ook voor alle markten zo'n beetje thuis. Van misschien, je bent even op een keyboard verleden. Ja, ik heb ook een beetje keyboard leren spelen. Ik was aan het boom tot dat. Zo ik kan oefenen aan stem hoor, dat boom. Juist, dus het was meer om die stembeheersing te kunnen hebben. Dan ik wel leerplay ook de keyboard. Maar hoe bent u zelf in het... Ja, ik hoor er bij hoe. Maar hoe... Was je jong, ik ben zingbaar, want meer van je zingen. Maar was je bij de zing pokoe of zing je bij barrière? Wel, eigenlijk ben ik attack en zo. Mijn erfenis van papa. Mijn vader is jarenlang koortzanger geweest van Maranatha Koor. Ik heb ook een broer in Nederland. Hij zingt ook. Dus zo is het gegaan. Adina bedoel. Ja mensen, je kunt kijken op de filmpjes zo meteen onderin gaat u zien. Klik, zoek ze op, minstens voor dit op YouTube toe. Op dit ogenblik zijn we niet direct op YouTube. Nog niet. We willen het wel doen, maar zoals u zegt. Money etaki. Maar we willen het proberen te doen. We gaan het proberen te doen. Zodat we meer bekendheid hebben. We waren al bekend in het begin. Heel in het begin, maar is een beetje gaan slapbakken. Doordat verhuizing. Die originele, de vaste muzikanten zijn er niet meer. Nu beginnen we weer met nieuwe muzikanten. Oké. Ja, zeker. Ik heb jullie horen spelen, zei ik al. Dus eigenlijk waar Apoko en Lolo mensen genieten. Je gaat genieten. Spelen jullie overal of is het... want ja, tuurlijk, je moet overal kunnen komen. Ik was maar belly. Maar hoe ver? Ik was maar daar, weet ik veel hoe ver. Maar als iemand in buiten de stad is, bijvoorbeeld Leiderdorp, ergens op Saramaka, dan gaan we ook. Dat bedoelt dat je op Chins en ik kom erbij. Dus we zijn niet zo duur. Per uur is dat hier in de stad 6,5. Buiten de stad is het een pot van 500 erbij en 7. Oké, dus van 7000 SRD per uur. Ja toch? En jullie 2 uur, 3 uur, 4 uur, 5 hoe lang weg wel? Zolang het maar euro nu. Het hangt ervan af hoe lang het maar euro nu. Of naar 4 euro, of 5 euro, of 6 euro. We moeten straks in Saramaka spelen, dus niet straks, over een maand of 2 moeten we in Saramaka zijn. En dat is 7000, omdat ik die dame, is een dame van Nederland, ze komt. De vader wordt 90. En dan heeft ze me aangehouden. Ik had al eerder voor haar opgetreden. Dus dan zegt ze, luister John, we willen jou alweer en je bent. Dus hebben ze, oké, maar het is geen 5000 meer. We gaan het is eigenlijk 7, maar we maken er 6,5 van. Dus zo gaan we, het gaat volgens afstand. Volgens afstand, natuurlijk. Alasakodiri, ook ik ben uit Nederland gekomen, dus aan die, ja, maar woe, dus maar goed. Meteen eerlijk, mijn lobo nog gevaarlijk. Ik ben uitnodiging gekomen van Krishna natuurlijk. En daar is dat ik ook van weer naar Poco. En mensen echt waar. Abelollo. Echt waar, echt. En daarom vind ik het fijn om hier te zijn. En ik vind het fijn dat mensen jullie leren kennen. Dus masana be sabu het ik ben sabu no. Want echt, Apoko lolo. En dat is belangrijk.
Want het mag niet verloren gaan. Het moet doorgaan. En ik ben blij te horen dat, ja, Krishna bij jullie ook is. Dat, het maakt niet uit, zo'n kleuren you there. Nee. Maakt niet uit, zoek maar naar you. En een leerschool there. Het gaat door. Dat vind ik fantastisch. En mensen blijven steunen, help, sponsor. Want dit is iets wat wij moeten koesteren. Dit mag niet verloren gaan. Dit moet er zijn. En ik ben trots op jullie. Ik mis je Krishna en Nakendrape. Maakt niet uit, zoek maar naar jou. Maar natuurlijk, in ritme there. Je moet het hebben. Ja toch? Maar goed. Is er nog iets, want Taki, zijn er nog dingen? Het is zo raar. Nou, laten we zeggen frappant. Ja, woord. Gisteren was ik in de winkel, ik kwam van de stad. En dan een distantie, jongen, puur een distantie, jongens. Keek naar me, middag, zei Lukomi. En dacht, jongen, middag, je play ook nog. Ik dacht, hij mina zingen, man. Middag, oh, je want zingen naar band voor me. Echt waar, daar in de winkel. Middag, je want zingen naar band voor me. Middag, zat ook. Ik dacht, alasan messing. Alasan messing. Jullie staan ook blakama poko, ben ik blakama poko niet bestaan. Je bedoelt, staan na poko, haren me haren. Dacht jongen, alasan messing. Middag maar, me oefen af het Rochelle uit mijn gado, me libia me zorg en mijn vervoer. Middag, die sam zie bakken, maar ben vergeten om zijn telefoonnummer te nemen. Dus ik moet daar ergens. Ja, kan hij lukken. Ik denk dat jongen, mitak uit mijn center, Tim Baka, maar als een telefoonnummer dan met belling, maar nu in de stad oefenen, dan kan ik komen. Dus dat is zo'n frappant gebeurtenis gebeuren. Dus dat is het eigenlijk, zeg jongen, wij gaan door met ons muziek. Ter ondersteuning van Kulturo TV en iedereen die kijkt, toch? Ik vraag aan iedereen die kijkt om ons te ondersteunen. Als er wat is, hier in Suriname, buiten Suriname, mag je bellen op die telefoonsnummer die je heeft gekregen. Ja. Mag je zeker bellen. En daar zijn we ter beschikking. Zo is dat helemaal. Ter beschikking, want Apoko en Lala. Ik ben blij, ik ben trots, omdat misschien de man play en wie weet, de man kan play binnenkort. Ook toe die you. Wat moest je jarig, wat oma jarig, wat opa jarig, maakt niet uit. Wat iemand verrast was, maar bel naar het telefoonnummer 48 60 93 72 3 keer 6 4. 858-8943. Ja mensen, u heeft het gehoord. En echt, met Knabakare Manzi. Kulturo TV, natuurlijk Oelobeng. En daarom heb ik gezegd, ik moet ze interviewen. We houden van jullie, gaan jullie zo door. En mensen, laat het niet verloren gaan. Power de man, echt. Heb je iets, sponsor de man. En laten we allen achter ze gaan staan. Luko van de mij play. Luko, volg het, want we poten een pokoe niet onder. En dan, ja, bel ze. Ja. Meka Sangodoro. En als ik naar het verhaal luister van het begin, aan het begin, hoe het is ontstaan, is dit, het kan niet anders zijn dat je hem zingt. Je moet zingen. En anders zing je wang, apokum godoro. Ja toch? Dat wat je doet. Wat zei je play? Ik ben eigenlijk voorzanger, ik kan ook scratches spelen, maar bedoel, de andere instrumenten zijn voor die andere mannen. Maar ik ben zanger, voorzanger. En ik kan ook een beetje scratch spelen. Niet een beetje, want in doorbraak was ik eerst scratchman. En dan ben ik zanger geworden, voorzanger geworden. Oom Chile Luku, want hij is er nog steeds. En hij zegt, oh Luku John Darape. Hij was mijn voorzanger. Ik was voorzanger in zijn band. Het is een band met echt een hele goede band. Maar jammer, moest hij stoppen omtrent bijzonderheden. Wat ik niet weet, maar hij is gestopt. Hij moest wel stoppen. Hoeveel mensen zitten in zo'n band ongeveer? In mijn band 7 tot 8 mannen. 7 tot 8 mannen, dus kraatje. Ja, 8 mannen. Maar stel me gewoon een vraag. Stel, je had poko. Wat echt op een winter poko. Maar dan gaan kopro toe, dan gaan het standaard. Dat was aan dat ding. Dat deed toe. Dat deed toe. De man dat deed toe. Maar ze moeten wel apart gehuurd worden. Die mannen zijn apart. Dan kopro toe naar apart. Dat is fijn om te horen, want misap dat maar loba kaseko. Maar loba bigi poko, maar zo lees zoals maar na kopro bij. Of een winter moest nak zo lezen, dat hem haren zo lezen. Je zou weten wat Aisa voor Ingi, noem maar op. Alles is in huis. Alles is in huis.
Ik vind het geweldig. Ik vind het mooi en ik ben trots op jullie. Gaan jullie zo door. Dus mensen, kijkt u en die denkt, ja, ik wil deze mannen steunen. Schroom niet, help. En dat komt altijd goed terecht. Want u weet het, auto moest rijden, benzine moest doen, noem maar op. En dit moet door blijven gaan. Dat mag niet verloren gaan, ja? Goed, ik ben trots op jullie, zeg het nog een keer. En gaan jullie zo door, ja? Hebben jullie nog mensen, zijn we een bar Odi? Want dat is iets van Kulturu TV. Want over de hele wereld is mij Luko. En wij zijn altijd van, hey, heb je mensen, groet ze even. En ja, niet te vergeten, de mevrouw, de jonge mevrouw, de mooie mevrouw. Om het zo te zeggen, wij als mannen houden van een beetje te vleien. Zij, die mevrouw Kiki, een Belgische dame, zoals hier als stagiaire in Suriname. Zij heeft me die ondersteuning gegeven om mijn band op te richten. Ik groet haar van harte en ik hoop dat ze dit volgt. Kiki tot John Brandveen, die heb leren kennen via de band, via de bank en de band van de heer Jules de Graaf. Ik hoop je heel gauw te kunnen zien in Suriname. In ieder geval hartelijk bedankt voor die ondersteuning. Ik zie je wel. Het is geen bye-bye, zwaai. Ik hoop je tot ziens. Ik hoop je te zien. Tot ziens. Ik groet mijn zusjes en broertjes in Nederland en hier in Suriname, nichtjes en neefjes. Iedereen die me kent en iedereen die ik ken, groet ik. En sponsor ons ook, steun ons ook, zodat wij verder kunnen gaan. Met uw hulp en ondersteuning. En zo ook Kulturu TV, zeg ik heel hartelijk dank van harte. Dank voor deze promotie. Graag gedaan, dat doen we graag. En ook de heer hier, wilt u nog mensen de groeten doen en wil je nog iets zeggen? Ja, dus ik ga dan mijn moeder groeten, mijn broers, mijn zusters. Iedereen die me heeft gesteund en de groep. En ook gaat blijven steunen en ook gaat steunen in de toekomst. Alvast hartelijk dank. Heel mooi. Ja, kijkers van Kulturu TV, dit was het ook alweer. We zijn blij dat jullie gekeken hebben. Blijf Kulturu TV ook steunen, want met jullie steun, abonneren, dat is dat we het vragen. Klik even op die knop, zodat Kulturu TV groter kan worden, meer kijkers kan hebben, maar abonneer. Dat is onze vraag aan jullie toe. En wij gaan voor jullie op pad. Dus heb je een vraag, bel naar Kulturu TV. En dan kunnen we kijken wat we voor jullie kunnen doen. Ja? Oké, thank you voor het kijken. En dan zeggen wij, ja, tot de volgende keer. Dit was het weer, Kulturu TV speciaal voor jou vanuit Suriname. Tot de volgende keer. Bye bye, zwaai. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Banger.
Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Hoe pijnig man, maar die man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.culturo.com for the generation then.